Zoals ik correct al zei, oorscoot in de studio is Ben de Jager. En hij kan dus meer vertellen over de sluiting van de dokterswacht in Dokkum. Want de huisartsenpost in Dokkum sluit vanaf 1 juli 2024 tijdelijk de dwarren tijdens de nachtelijke uren. De maatregel die dwarret op 1 januari 2026. En het maakt deel uit van een proef van de Frieske Huisdoktersvereniging en de Dokterszorg Friesland. De proef die maakt de werkdruk onder huisdokters verlichten toch minder nachtsiesten te draaien. Maar de sluiting die roept toch echt zwargen op bij inwoners en zorgverleners. En de bereikbaarheid van spoedzorg. Ben de Jager, daar kiest dus krek wat meer hierover vertellen. Ja, dat klopt. Nou ja, eigenlijk is het verhaal in Noord-Oost-Friesland of Noordoost-Friesland, kun je beter zeggen, Rinterno, nachts of Rieterno nachts in dokterswachtauto om, mij in een huisdokter. En als die proef er straks echt komt, dan betekent dat eigenlijk dat die dokterswachtauto er straks net meer is. Want mensen kunnen nou sowieso al net meer naar de huisdokter zeg maar, voor een consult in de nacht. Maar die huisdoktersauto, die gaat gewoon straks echt helemaal voort. En dat betekent natuurlijk voor deze regio dat je aanst naar Drachten of naar Ljouwertamaten. En dat is voor mensen die bij Gelieks net meer heel mobiel binnen. Net die geweestelijk, lijkt het zo maar omschrijven. Nee, zeker. En het college van Noord-Oost-Friesland maakt het zich natuurlijk echt zwaar over deze proef. En zij vinden het net wenselijk voor de omgeving. En zij hebben dus echt kritische vragen gesteld. Wat ben zulke vragen? Nou, die vragen, FNP, een van de zittende coalitiepartijen, die had zijn in het college van alsjeblieft geef mij de dokterzorg importeer en zorg je ervoor dat je hem echt on tafel blauwen mij de dokterzorg. Want dit soort budgetten, iets is de Sionsberg, zeg maar, hier al uit het gebied, bij Lutsen, zo kun je het wel omschrijven. En als dit er nog bij komt, dan moet je straks altijd 4 voor van zorg. Want dat je in Eienwaaien ben je dan bij Gelieks 44 minuten onderwijs voordat je überhaupt een keer een dokter kennen. Dus daar zit wel echt de klam op. En die partij die wil echt heel graag dat men daar meer op inzoomt. En eigenlijk bij de dokterzorg onklapt van hallo, dit is allemaal net. Nee, het is natuurlijk heel begrijpelijk dat die zwargen daarbinnen onder de zorgverleners, maar ook zeker onder de inwoners van de gemeente. En, maar het besluit dat is vooral naam om de werkdruk onder de huisartsen te verminderen. Is die werkdruk echt zo hoog? Nou, die werkdruk bij huisdokters is tierenheeg. Dat is absoluut wiersje. Het is eigenlijk een provinciaal plan. Want het betekent dat in Snits bij Gelieks is dan straks ook geen huisdokter meer beschikbaar. Dat is dan in het zuidwesten van Friesland. Maar in het noordoosten hier betekent dat dus dat de dokterswachtauto net meer beschikbaar is. Het is echt nog wel een beetje een soort van proefballon. Zo kun je het eigenlijk wel omschrijven. Dat het nou eigenlijk een beetje in de markt gebracht is. Want Dokterswacht Friesland die wilde zelf op de site eigenlijk nog niks meer over vertellen dan de brief die zij communiceert ha. Want er mag nog onderzoek die wordt er ook bij Gelieks het RIVM. Die binnen ondergang om te zien van wat betekent dat nou? Als mensen uiteindelijk bij Gelieks naar een dokter tamaten, hoeveel tijd kost het dat? De bereikbaarheid die staat al onder druk. Ken dit alle keer wel. En daarnaast maakt Dokterswacht Friesland nog importeer mij de ambulancezorg. Want ambulances hebben we hier ook met bij de vleet, laat ik het zo maar zeggen. En de meldkamer, want die wordt straks, als het in de nachtelijke tijden is, misschien wel, hoe speelt is, hoe druk, maar krijgt echt wel extra telefoontjes. Dus kind dat alle keer. En dus het is nog net wis. En waarschijnlijk wordt dat begin tak om hier dat men de knoop terughaakt van geven we dit wel of geven we dit net van. En daarom is het eigenlijk echt wel een beetje apart dat Dokterswacht Friesland nou net een extra taaljachting houdt. Want meesten die zitten nou wel door mij in de magen. Die vielen eigenlijk wel een beetje achtersteld eigenlijk. Ja, want even heel praktisch, even van mij. Ik krijg 's nachts acuut pine, ik mat een dokter zien. Is het dan gewoon zo, stap maar in een auto en kom maar of naar Drachten of naar Ljout? Dat wordt uiteindelijk, als deze proef staat terug, zat het er nou vast, wordt dat de optie. En als het echt pijn op de borst is, zeg maar, dan moet je gewoon in het waarbellen. En dan komt er, als het goed is, een aanbod, als die beschikbaar is. Maar dat is eigenlijk wel waar het in kwart zijn op deel komt. Als deze proef, uiteindelijk ze trogong vindt. Ja, want hij staat toen correct gezegd, in Dokkum had ik al net meer een spoedeisende hulppost. Dus er komt nou ook heel iets meer druk te lezen, inderdaad, op die ongrenzende spoedeisende hulpposten. Is het echt een yield kwestie? Nou, het is net per se een yield kwestie, maar het is meer een praktische kwestie van als je nachts in heel Friesland één huisdokter net inzetten, dan kan die oerdijs meer mensen in de praktijk ontvangen. Maar de vraag is van, had die nachtelijke afwezigheid, zeg maar, straks zoveel impact en zoveel invloed
op de meesten dat ze alle keer maar wachten kunnen tot de volgende maand niet. Of ja, wordt straks de ambulancezorg mij 5 tot 10 extra telefoontjes nachts belasten van jongens, kom je maar heen. Want ja, 80% van het vervier van ambulances, of 80% van de inzet, moet ik zeggen, is al eerste hulp geen vervoer. Dus dat binnen al dingen van, daar kun je best even mee wachten. Maar ja, de drompel om straks in het water te bellen, die mat dan waarschijnlijk omleeg. Ja, want het is eerst een proef. Als die proef clear is, wordt er dan inderdaad jongen van het is helemaal misgaan. Dus oké, het is wel nodig om in de nachtelijke uren toch open te wezen bij huisartsen. Wat wordt er precies, waar wordt precies naar jongen met zo'n proef? Maar zo'n proef wordt er echt jongen, er wordt per maand geëvalueerd. Dus het is wel elke maand van, koe dat is een maand of koe het net. En daarop sturen ze dan in principe echt wel bij, zoals die het in elk geval in de brief. Maar de dokterswaar gaat hij zelf eigenlijk verder nog geen taalachting op doen, omdat ze zeggen van, wij binnen nog dwaande maar die onvullende onderzoeken. En dan pas nemen wij echt een besluit van, geven we dit wel of geven we dit net wel. Dus het wordt wel per maand evalueren van, oké, misschien hier een hoeveel een huisdokter in de regio wijzen maar als er bij gelijks 10 mensen naar Dragentaam, dan kan ik niet best intekenen. Dat is verdrag net wenselijk, want daar komen echt mensen uit dat gebied bij. Dus ja, in die zin is het er wel echt mee ondergaan. Ja, goed om te jaren dat er wel, om in medische termen te blijven, een vinger aan de pols houden wordt. Dank voor die toelichting, Ben de Jager, over deze kwestie. Graag.